Het simmerblomke. Dit prachtige simmerblomke is van Helene Woudstra. Wij kregen namelijk een berichtje van haar dochter Catharina. En die vertelde u dat haar huid heel wat juni stoorn is. En daardoor haar mem nou onlinger is. Extra vervelend nou in de vakantieperiode. Maar ze vertelde dat ze het heel goed doet. Maar toch zei ze, uw mem die verdient wel een mooi bosje bloemen. Dus ik heb er een mooi boeketje meenam van Yildiz Bloemenboutique uit de Westereen. Nou hoop je dat ze thuis is, zodat we haar verrassen kunnen. Nou, we zullen even zien. Hier is de bel. Oh, er is een hondje. Ah, goeiedag. Ach heer, ja, daar wie ik. Kun je misschien een stapje naar voren doen, dan kunnen we je wat beter zien. Want ik krijg een mooie verrassing. Ja, ik zie het, ja. Ja, wij hebben een berichtje gekregen dat, nou ja, dit hier het net de makkelijkste hier was, denk ik. Nee, inderdaad niet. Nee, dit is best wel heel moeilijk geweest. Ja. Ja, want wat is er gebeurd? Nou, mijn man die is heel ziek geworden vorig jaar november. En dat is langzaamaan slechter geworden. Achteraf bleek het dus vasculaire dementie te wezen. En dan is hij nog overleden in juni. Ja, dus dat is echt nog net zo lang, Lee. Nee, dat is nog niet geleden. Best een heftige periode dus. Ja, we waren 54 jaar trouw, dus best lang. Hè? Ja, dat is een heel skoft inderdaad. En dan is het natuurlijk nou ja, toch een groot gemis. Ja, klopt. Het moet even een plekje vinden, maar ja, het zal haast op de duur wel weer goed komen, denk ik. Ja, we kregen een berichtje van iemand die zei, u het hartstikke goed. En ik verdiende wel echt even een mooi bosje bloemen nou in deze zomerperiode. Omdat je ja, toch alleen bent en al. Heb je een idee waar dat wezen kan? Ik zusje mijn dochter, maar ik weet het niet zeker. Catharina, ja. Catharina, ja. Oké. Ja, dat is net wat voor haar. Ja, klopt. Ja, nou super. Hartstikke mooi. Ja, nou die zei, ik gun haar een mooi bosje bloemen. Dus bij deze alsjeblieft. Oké, nou, dankjewel. Mooi. Ik vind het vast wel een mooi plakje, denk ik. Ja, dat is wel een berekenen. Super. Ja, dat komt wel goed. Ja. Nog een beetje dat het wat opfleurt in deze tijd. Ja. Het is gelukkig zomertijd, maar ja, dan nog. Hè. Het is, even eenzaam ook. Hè. Ja, het is een hele verhoring in je leven, zo lang natuurlijk. Ja. Nou ja, goed. Net zoals ik zeg, het komt wel goed. Alleen, het heeft even tijd nodig. Hè? Ja, nou, prutte sterkte en hopelijk daar kijkt het bloemke toch een beetje op. Nou, vast wel. Ik denk het wel.